Breda Nu. Je weet het meteen. Dit weekend vindt op de baan van atletiekvereniging Sprint voor de tweede achtereenvolgende maal de Nederlandse kampioenschappen voor junioren plaats. Vindt voorzitter Luc Teunissen dat het evenement dit jaar nog beter kan dan vorig jaar? Nou ja, vorig jaar was een perfect georganiseerd evenement. Alles had ik mee. Het weer was fantastisch. Ja, dat is iets wat je natuurlijk niet in de hand hebt nu, een spatje regen. Maar we hadden natuurlijk wel een draaiboek liggen van vorig jaar. Wat een goed draaiboek was. Dus ik moet heel eerlijk zijn en zeggen van goh, ja, we hadden natuurlijk wel iets liggen waar we echt mee aan de slag konden. We hebben wel gekeken, kunnen we qua presentatie dingen nog mooier maken? Nou, daar hebben we echt nog wel een slag gemaakt. En ja, dat zie je eigenlijk wel terug in de wedstrijd nu. En de manier waarop atleten benaderd worden. Hier staan Isa Fiedeler van de Bergen-op-Zoomse vereniging Spado en Anne van der Wiel van Sprint Breda. Isa, jij bent vorig jaar Nederlands kampioen bij de junioren geworden op het onderdeel horde, 400 meter horde, waar je zojuist tweede werd. Ja, klopt. Tweede in de series, ben je toch tevreden? Ja, zeker. Het was denk ik nu belangrijk om bij de eerste drie te zitten, want dan rechtstreeks de kwalificatie voor de series, dus tweede, of voor de finale. Dus dan is tweede praten verder prima. Ja, en dan dus Anne uit Breda. En jij hebt net de serie gewonnen en dat is wel een opsteker. Ja, geef me even zelfvertrouwen, want de laatste 400 race was gevallen. Dus ik stond hier wel een beetje van, oké, ik hoop dat het nu wel goed gaat. Maar gelijk heb je erg gelopen in de series, dus ik hoop dat het morgen ook goed gaat in de finale. Dit is voor het eerst dat je dit onderdeel doet, hè? Ja, dit seizoen ben ik ermee begonnen. Ik heb nu drie races gelopen. En ja, ging eigenlijk wel goed, dus ik dacht, laat ik het proberen op het NK. Dus twee talentvolle dames. Hoe lang kennen jullie elkaar al, Isa? Ik denk echt al vanaf de pupillen dat we elkaar tegenkomen op wedstrijden. Dat is wel best wel lang. Worden jullie dan vriendinnen of blijven jullie echte concurrenten? Nou, ik denk concurrenten, maar ook gewoon vriendinnen. Ja, je spreekt elkaar dan gewoon op wedstrijden. En ik weet soms nog niet wie Anne is, wie Mike is. Van de tweeling, maar verder, ja. Hoe groot is de kans nu dat jullie later als senioren ook heel hoog gaan presteren? Nou ja, ik ben vorig jaar senior. Jij hebt nog één jaartje te gaan vorig jaar. En ja, dan hoop ik dat we allebei nog ook bij de senior op hoog niveau kunnen meedraaien. Dat zou wel leuk zijn. Volgens voorzitter Luc Teunissen is het best mogelijk dat ook het Nederlands kampioenschap voor senioren in de toekomst weer in Breda wordt georganiseerd. Ik sluit niet uit dat Sprint wellicht een keer gevraagd wordt om dat te doen. We hebben ook jarenlang in Gent in België, want destijds was er nog geen atletiekbaan, vaste atletiekbaan in de winter in Nederland. Hebben we dat in België georganiseerd, ook voor senioren. Ik sluit het niet uit dat Sprint toch een keer gevraagd wordt om dat nog eens een keer ook te doen voor senioren. Dat is in het verleden al eens een keer gebeurd en dat zou in de toekomst zeker weer kunnen gebeuren.